Oh, dit is heel zwaar. Kom op. Hoi en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van Mieke op Missie. In deze video ben ik te gast bij de Fastrope opleiding. Deze opleiding wordt verzorgd door het SGLS, de School voor Grond-Lucht-Samenwerking. En Fastrope houdt in... Ik ben hier vandaag in Schaarsbergen en ik ben hier met kapitein Laurens. Hallo. Zou jij mij even willen vertellen wat we vandaag allemaal gaan doen? Hier geven wij allerhande opleidingen die te maken hebben met de samenwerking tussen het grondelement en de luchtcomponent. En vandaag draait hier een Fastrope opleiding. Wij draaien die opleiding om mensen bij verschillende eenheden op te leiden tot Fastrope instructeur. En daarbij leiden we ook mensen op tot Fastroper zelf. Laurens, wat zijn ze nu aan het doen achter ons? Ze zijn op dit moment bezig met het beoefenen van de afdalingen. Daarbij moeten ze een remtest laten zien. Dus ze bouwen snelheid op. Maar er komt een moment dat ze ook moeten remmen, want er kan zomaar iets gebeuren onder hun. Bijvoorbeeld de collega die is gevallen, of de ene verplaatst iets waardoor de touw niet meer goed ligt. Nou, dat betekent dus dat zij daarop moeten kunnen reageren. Dus snel moeten kunnen remmen, een slag aanleggen in de touw en dus kunnen stoppen. Allemaal voor hun eigen veiligheid. En wat is nu het lastige aan deze remtest? Nou, als jij snel uit zo'n helikopter stapt, dan bouw je snelheid op. Nou, dat moet je afremmen. Je hebt een vest bij je, je hebt uitrusting aan. Dat weegt al. Nou, je weet het hoe zwaarder je bent en je bouwt snelheid op langs zo'n touw. Nou, dat is dan moeilijk om te remmen. Dat moet even geoefend worden. Daar is een trucje voor. Dat wordt ze nu aangeleerd. En wat is dat trucje? Hard knijpen in de touw, veel kracht opbouwen. Daar komt het een beetje op neer. Kijk. Je hebt natuurlijk gezien hoe die gasten hier te werk gaan en wat het Fastropen allemaal een beetje inhoudt. Maar om aan het Fastropen, aan die opleiding te mogen meedoen, daar zit een intest aan verbonden. En die intest die noemen wij de hangtest. En een hangtest houdt in, dat zal ik je zo meteen voordoen, mensen 25 seconden in het touw moeten hangen op een bepaalde manier en dat vol kunnen houden, dat ze aan kunnen tonen dat ze genoeg kracht hebben om te kunnen afdalen. Gaat zitten. Oh, dit is heel zwaar. Kom op. Niet gehaald, hè? Bijna, bijna. Op teken van de dispatcher zal die je naar voren roepen. De dispatcher die zorgt dat hij aan je sterktepunt van je boot infit en op dubbel tap zal je even kijken. Hey, wacht de volgende keer op de T-tactics, ja? Meer uitdraaien. Wil je jezelf even voorstellen? Zeker, ik ben sergeant Gio, werkzaam bij de luchtmobiele brigade en op dit moment aanwezig bij de Hefri-cursus. Want jij bent instructeur in opleiding. Wat houdt dat in? Ja, momenteel zit ik in de Hefri-opleiding. Dat houdt in dat wij dus opgeleid worden tot helikopter Fastrope instructor. Ja, en daar zijn we nu eigenlijk mee bezig. We zijn op de 4e dag. Lekker gevorderd al en we zijn bezig met de praktijkmomenten afnemen. Het primaire punt waar we eigenlijk op letten, dat is toch echt wel de veiligheid. Fastropen is in de theorie op papier kan dat gevaarlijk zijn omdat je niet vast zit. Dus we kijken echt heel kritisch naar of mensen veilig werken. Ja, want als iemand dus niet veilig werkt, dan kan dat tot gevolg hebben dat iemand uit een touw valt vanaf een x aantal meters. Ja, en dat willen we ten alle tijde gewoon voorkomen. Ja, en als zij vrijdag klaar zijn met de opleiding, ben jij dan ook echt instructeur? Ja, we hebben gisteren 2 theorietoetsen gedaan en een praktijkexamen afgelegd. En ja, daarom zijn we nu dus ook gevorderd doorgegaan met het geven van een Fastrope opleiding aan cursisten. Ja, en dan is dan morgen het live vliegmoment. Dan gaan we echt met een heli gaan we vliegen.
Ja, en als dat is afgerond, dan is voor ons de cursus afgelopen. En voor de cursisten die nu bezig zijn met de vastloopopleiding die wij geven, is het ook klaar. Hoi, ik ben Jesse. Ik ben werkzaam bij de 12e Delta-compagnie van de Luchtmobiele Brigade. Wat voor compagnie is dat? Wij zijn een peloton met zware wapens, zie .50 Spike. De intensiteit ligt best hoog, ook omdat we nu de bepakking zo meteen aan gaan doen. En daarmee naar beneden gaan. Ook moet je dan stoppen op het touw. Nou, ik weeg zelf al iets meer dan 100 kilo. Met spullen aan weeg ik 120 kilo. En ja, dan gaat het vrij snel. Nou, Laurens, wat gaan we nou vandaag doen? Nou, vandaag hebben we het live vliegmoment. Dat betekent dat de jongens die we gisteren in de opleiding bezig hebben gezien, die gaan dus daadwerkelijk afdalen vanuit een helikopter. En wat later zit er nog een object, een huis, zo noemen wij dat, tussen de bossen. Daar zullen we ook nog op landen. Het is een heel divers publiek dat hier aan meedoet. Maar de drills, om het te kunnen vastropen, die zijn natuurlijk voor iedereen hetzelfde. Oké, nou laten we kijken. Dat gaan we doen. Zo meteen gaan. En zo gaat het door en steeds hoger. Spannend! Hier gaat zometeen iets heel spannends gebeuren. Ik heb werkelijk waar geen idee wat ze voor mij in petto hebben. Maar ik ben uitgenodigd om hieraan mee te doen. We gaan het allemaal zien en ja, ik neem jullie mee. Ik ben gegijzeld. Dus ik heb hier dus de certificaten voor zowel de instructeurs als de vastropers zelf. Maar nu moeten ze me eerst zien te vinden. En dan komen ze me bevrijden en dan geef ik het certificaat. Help! Moet ik nog een keer gillen? Echt gillen? Ja. Hands up. Ja, nee. Turn around. Iemand eruit. Middle je knees. Nou, het leuke is dus dat ze echt werkelijk waar geen idee hadden dat ik dus in die hoek zat. Ik moest ook wel lachen hoor, op een gegeven moment. Ja, on your knees, to the left. Ik dacht echt, hè, ik moet even schakelen van Nederlands naar Engels. Ik, en huppakee, ben ik vastgepakt, draaien, gaan. Dus dat was helemaal leuk. En daarna zei ze ook nog, ik schrok me kapot toen jij in het hoekje stond, snap ik ook wel. De kop. Maar voor de rest, ja, het was hartstikke leuk. En ze hebben een certificaat, die heb ik semi mogen overhandigen. En ze hebben allemaal de opleiding afgerond. Dus ik ben heel trots op ze.